zelf niet te plaatsen deze hoor. Worden gelijk opgepakt in Nederland. Ja, we waren er zeker aan toe. Ja, en we hebben hier ook wel weer in een week tijd. Ik ben weer opnieuw verliefd geworden. Dus het is wel. Nou, dat heb ik gemerkt ook. Niet wel lang vier. Die zon die doet wat met je hoor. Nee, we waren er zeker aan toe, maar we hebben het ook enorm naar ons zin gehad. Hè? Ja. Ja, een soort trainingskamp voor jou hè? Ja, ik heb wel een beetje veel moeten hardlopen. Nee, het was geen strafkamp toch? Of heb je het echt gevoeld nee, als strafkamp? Nee, het was hartstikke leuk. We hebben het eiland verleent zich erg om lekker te sporten, lekker te bewegen. En we hebben goed weer gehad, maar ook wat iets wat mindere dagen. Maar die dagen hebben we juist benut om lekker actief bezig te zijn. Dus en lekker geshopt. Ze heeft heel veel shop, kan je ook. Als je hierheen gaat, zou ik wel je geld meenemen als je vrouw shoppen. Creditkaart is ook goed, ja, toch? De creditkaart kreeg ik terug, die was bloedheet. Nee, dat is niet waar. Ja, schat. Was nee. Ze helemaal zo. Nee, heel veel cadeautjes voor Indië gekocht. Maar we hebben gemeen met elkaar om ook voor jou toch dat hele kleine dingetje te halen. Ja. Waar je hè? We hebben hem een beetje omgehaald. We hebben hem ook. Wat krijg ik nu? Ja, dat is wat je zo graag wilde hebben. Nou ja. Nou, kijk nou. Er zit niks in. Ah. Oh. Nou, ik ben er heel blij mee. Hij is wereld. Kom maar hier. Hallo liefie. Hey, hallo. Ben je lief? Ja, ik vind jou wel lief hoor, schat. Met je mooie bruine kijkers. Ja, maar zijn geen kleine voetjes. En die zitten nu een jaar en een half bij mij. Dat is die goed. Ja, we zijn naar de zwerfhondjes geweest. En wij vinden honden helemaal geweldig. Moet ik wel zeggen dat ik grote honden, normaal gesproken ben ik heel bang voor grote honden, want die hebben me heel vaak achterna gezeten. Op die boerenlandwegen waar ik opgegroeid ben, als ik daar fietste. Maar hier waren een paar zulke schatten bij. Echt, ik dacht van ja, eigenlijk wilde ik er heel graag één of twee meenemen. Ja, wat je met name ziet, hondjes gezien die zo schuchtig zijn en zo bang. Dat je bijna moet voorstellen wat die mee hebben gemaakt. Dat kan je alleen een hond maar maken. Dus daar wil je niet over nadenken wat die beestjes hebben meegemaakt. Het is natuurlijk verschrikkelijk dat je weet dat sommige van deze honden die niet geadopteerd worden, dat die over 3 weken niet meer leven. En met dat idee denk je van ja, het liefst zou je ze dan allemaal mee willen nemen. Maar sommige honden zijn zo beschadigd en ik moet ook wel zeggen dat ik sommige honden ook, ik had echt het idee dat een aantal honden je ook aan wilde vallen. En ik begrijp het ook hoor, want als er zoveel leed, zoveel vertrouwen in de mensen wel verloren zijn. En dat voelde je en dat zag je ook, niet bij ieder hond, maar wel bij veel honden. En ja, dat gaat je gewoon naar je hart. Als je een dierenvriend bent, dat is verschrikkelijk. Dat is zo heftig. Ja, dat mag niet. Ik vind in en in triest. Ja, ik vind jou heel lief en ik vind jou ook knap. Hé, hey, je bent zo'n knapzak. Ja, je bent zo'n knapper. Ja. Ben je lief, hè? Ja. Dat is lekker, schat. Dat is toch lekker, schat. Onze goede voornemens, Michael's goede voornemen is. Ga jij het nou voor mij vertellen? Ja. Voor mij voor je woorden? Ja. Oh, okay. Nou, ja, want jij zegt dat normaal gesproken, zeg je dat iedere maandag. Oh ja. Dan zeg je, ik ga gezonder eten en en een paar kilootjes eraf. Ja, en dan maandagavond is Michael het vergeten. Maar in 2018, een gezondere levensstijl. Jij in ieder geval, ik leef hartstikke gezond. Maar jij wil gewoon blijven sporten, dat wil je vol blijven houden, want dan voel je je beter. Dat zijn jouw woorden, hè, die ik nu herhaal. En schat, ik hou toch wel van je, maar ja. Dan hoef ik dat ook niet te doen. Nee, voor mij mag je zo blijven, maar dat je wil in Rotterdam. Wil je één keer onder de 4 uur lopen? De marathon van Rotterdam, wil je onder de 4 uur? Maar ik denk dat wij in 2018 gewoon weer proberen zo'n jaar te maken als 2017. Want dit was eigenlijk wel hartstikke mooi en goed jaar. Ja, en als we allemaal gezond blijven,
jij in een pinneke en ik en de hondjes, alle mensen die ons lief zijn, die in ons hart zitten, daar zijn wij kei en kei gelukkig. Kei gelukkig, zoals ze dat in Brabant zeggen.